Let's go. Even kijken. We gaan voor een makkelijke. Wel echt een makkelijke deze keer, hè? Ja, eigenlijk zie je hem niet als ik hem moet tekenen. Dus dan, omdat het al wit is, hint. Dus, oh, kut. Een witte streep. Een voetbal. Oh, sneeuwpop. Hey! Maar de te grote is... What would it be? Ik hoop dat je deze serie gezien hebt. Denk het niet. Good news, everyone. Nee. Nee? Fuck! Wacht, dan ga ik iets anders proberen. Weggooien. Heb je Harry Potter gezien? Ja. Ja. Hoe die heet die hem speelt? Volgens mij schrijf ik dat zo goed. Volgens mij niet. Sorry aan alle Harry Potter fans. Wat zijn zij? Wat zijn zij? Tovenaars? Snape sounds zo. Wat slecht. Nederlands en Engels elkaar. Wat zijn zij op die school? Docenten. Hoe heet ze daar? Tovenaars. Eindig met een P. Eindig op professor. Professor. Ja. Oh, nee. Dubbel S. Kom op. Nee. Ik druk te snel op enter. Ik ga er voor een makkelijke. Dus geen piano, geen boek, geen poep. Waarom is het poep? Omdat je eerste poep. Oh, wat drol. Oh. Oh. What the fuck? Een gehandicapte vogel. Nee. Flatgebouwen. Welke kant moet ik op denken, in godsnaam? Dit is van boven. Is van boven? Yep. Holy shit. Winkel. Oh, raam. Straat. Huizen. Auto. Autobaan. What the fuck is het? Geef een hint. Ik heb je net superveel hints Het is gegeven. een plaats waar de auto neer moet gaan zetten. Parkeerplaats. Ah, hoor. Hoe netjes gaan we het houden? Vies. Vies? Oké. Kots. Oh, dat is een hele lange benen. Maar goed, dat heeft hij eenmaal hele lange benen. Iemand hele lange benen. Als je hem zo benen hebt, krijg je erbij echt zielig. Ik weet het niet. Blij? Hij heeft een uitsteeksel. Het is ook een... waar jij in slaapt. Buiten. En dat wordt ook dit genoemd. Ja, jij zei vies, ik kon het netjes doen.
Oké, laten we eens kijken of ik deze kan raden. Wil je de nek? Nee, ga maar lekker smerig. Kom maar op. Is goed. Ik hoop dat ik het goed kan tekenen. Oh. Wat noemt men dat? Is het van de voorkant of de achterkant? Hij is best wel een grote van dat. Oh, ik moet echt meer letters hebben. Er zijn zoveel varianten op dat woord. Je hebt het zelf trouwens al bijna geraden. Het woord staat er alleen met één van je woorden. Er is een spul. Heet. Kan ook van voor. That's true. Oh, daar gaan we weer. Oké. Hup. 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 En hup. Plas. De wat minder nette ronde deze keer. Dat moeten we maar gaan... Ja, dan worden we censureren. monetized. Zoveel kijkers hebben we toch niet. Fuck it. Nee. Oké, nu komen tekenskills weer. Oh jee. Het is nog steeds blank, wit, niets, poep, boot, boot, schip, Titanic! Nee. Nee, dikke niet. Het is een sloep. Het is een mandje. Het is een brood. Nee, dat is geen brood. Maar je zit wel in de buurt. Broodje. Nee, ook niet. Broodjes. Het komt uit dezelfde... Het komt uit dezelfde... Als het klaar is, komt het uit Cake. dezelfde. Oh, cake. Tada! Nou, die was toch wel makkelijk, hè? Die was super makkelijk. Ja, kom op. Daar kom maar op. Daar gaan we het even goed doen. Oh, niet geel, zwart. Oké, daar gaan we. Wiep, wiep, wiep. Huis. Nee. Oh. Een Laat goal. me even... What the fuck? Was je zo verhaald liggen of wat? Weet niet. Ik dacht dat je dat ging tekenen, dus ik dacht, doe ook wel. Oké. Dat. Knoop. Ja, hoe is het? Het eerste wat in me opkwam, geen idee. Ik wil nog een andere erin tekenen dan mijn... Wop, wop, wop. Wop. Oh, vullen is dit. Een En bel? dan... Ja, wacht. En dan... Oh nee, niet. Gewoon tekenen dan. Een klingelingeling? Wat is dat? Een klingelingeling. Poison? Vergif. Wat is het Nederlandse woord erop? Nou, vergif toch? Het... Ik ben je weer te veel aan het helpen, jong. Is... Nee. Ja, dat is dodelijk. Het is dodelijk. Ik zou het niet drinken, hoor. Er staat een groene skull op. Een groen doodsmannetje. Een I. Je zat in de buurt, hè, jongen. Je zei de eerste 3 letters, zei je al.
Oh, echt. Giftig. Tadaa! No way. Dat is ook briljant getekend. Dat klopt. Oh, ik heb gewonnen ook nog. Oh, hoer. Oh, het scheelt om 30 punten. Oh, jong. Echt tegen elkaar. Oh. Nog Goed. een ronde. Yes, ga maar op. Oké. Een flat. Een huis. Een doos. Even kijken, het bordje staat hier. Oh, Heeft lange benen. een acrobaat. Maar deze staat hier. Winnaar. Win. Je hebt maar 4 letters, hoe kom je een winnaar uit? Creatief zijn met woorden, dat is... Oké. ehm, Deze staat vergeleken met deze. hoog. Laag. Ja! Is dat toch andersom? Die links is kleiner dan hoog. Ja, links is lager dan rechts. Dat klopt. Ja, maar er staat die... Ja, laat maar hangen. Door. Hup, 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 hup. Hup, hup, hup. Hup, hup, hup. Alsjeblieft. Een vliegtuig. Nee. Een vogel. Wat? Wat is dit? Als je het logo ziet, of het logo, het icoontje, dan denk je, oh! Twitter. Twitter. Wat Ik ga je helpen. Ik weet hem al, denk ik. Ja! Ik wil de app omschrijven. Ja, ik ging achterin zetten in mijn stoel, dacht ik van, dat is het. Oké. Onze buren zijn er verzot op. Ik heb niet... ik zeg niks. Kaas. Fromage. Tralies achter de ramen. The fuck is dat dan? Hoe heet het ene spel? Boter, kaas en eieren. Oh, wafel. Door die invulling kwam dat. Hij was de goede hint net, hè. Ja, jong. Even kijken. Ik ga nu even iets moeilijks tekenen. Hop. En dan... Hop. En dat wordt dan invullen met... Het. Oh. Oeps. Oep. Hoe leg ik het dan uit? Gevangenis is het niet. Wacht, ik doe hem even zo. Hup. Jongen, kut. Hup. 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 Dit is een moet een gebouw voorstellen. Dit is een gebouw. Hup. En daar zit iets tussen. Het is meestal donker. En er zit dan... Het is meestal donker. En wat zei je daarna? Kut, zei ik, omdat ik een vorm tegen was. Het is donker, dus er staat dan eens een licht. Een licht en een lantaarnpaal. Het is heel smal. Een steegje. Woehoe! Ik dacht dat is een torenfles, dat is wel een hele hoge last van de straaltaren. Even kijken. Wat gaat ik hiervoor tekenen? Huisje. Huis. Gebouw. Zolder. Raam. Binnen. Nee. Nee, het is niet binnen dit keer. Sorry voor het scheve raam, maar moet het echt raam zijn. Nou, scheef raam. Nee. Zolder. Ben.
Logeer. Ja, bed and breakfast. Als ik het anders doe, verraad ik het echt te veel. Maar dit is eigenlijk ook wel... ja, dit heeft... op die andere locatie zal doen. Het voorlaatste woord. Ja. Oh, is dat voor? Yes, goed staat voor. Nou, even een... Stel je voor, je gaat eens op zoek. Je gaat een... Punt. Checkbox. Ja, dit ga je kopen. Je hebt zin... Ik ga eens go. Hey, ik heb een zwart doosje nodig. Oké? Nou, dan hangt daar aan... Oh, ik moet even de kleur pakken. Wop. Een prijskaart. Een tag. Een kaartje. Met, het is een... Prijs? Nee. Het wil ook wel eens gewoon hier... Oh, wacht. Hier staan. Met dan bijvoorbeeld... Een Beurs. Ik denk dat... Beurs. Oh, Bas! Anders, we gaan... Even, hoe lang hebben we nog? Oké. Je hebt hier een inputveld. En hier staat dan... Dit. Nou, Kreng Reactsemantic. Hoe heet dat, Kreng? en dan €100. Een inputfield. Nee, daarboven. Die naam. Een label. Ding. Oké. Dat was echt een programmeers dingetje hier. Nerd. Even kijken. Niet tegen, hè? Ik ga het proberen. Ja, je hebt het nu al afgekeurd. Oceaan. Zwemmen. Ja. Vissen. Hitler. Wanneer? Zeemeer. Ja, als je het opgelet had, even Linde verraden wat het is. Een banaan. Ja, maar wat is die banaan? Onderwater banaan. En als het onder water is en het is... Oké, banaan is het niet echt de term, de groep. Zeeegel. Het Weet ik veel. eerste stukje is zee, inderdaad. Zee. Waterbanaan. Dat is een onderwaterbanaan. Ja, dat is toch eigenlijk een onderwater banaan, hoor. Wat is dit dan? Zee. Wat is de verzamelnaam van een banaan? Of van een ander woord voor fruit? Tras. Zeetras. Nee. Ik ga dit doen. Hitler. Dan was het veel woorden. Dat zijn twee. Afvullen, ik kan vullen. Hop. Oké. Hop, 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 hop. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Zelfmoord leren. Ja, wacht. Die zegt go. En dan zegt hij oké. En roep. En dan gaat hij. Parachute. En dan zegt hij. Bungee jumpen. Is dat nog kut? Ja. Ja, zo schrijf ik dat. Nee, dat is niet bungee jump. Er zit een M in. Ja, dan zit toch ook een M? Och, Maar ja. Ze laten te veel. Nee, je hebt daar te veel. Als je de command prompt gaat openen en naar Google gaat. Hoe heet dat? Bungee jump.
Jumping. Ja! Oh, net te laat. Oh nee. Hey. Ik had een dubbele B. Bungee jumping. Even kijken, dan hebben we hier dit. Dan hebben we hier dit. Dan hebben we Oh, dit. ja, dat is een tablet en een iPad en een rekenmachine. De fuck is dat? Flappy Bird. Nee. Angry Birds. De fuck is dat? Dat is toch een telefoon of niet? Een smartphone? Yeah. Smartphone! Nee. De fuck is dat? Wacht even. Een brrr. Ah, Hij gaat trillen. Hij trilt ervan als hij in je broek zit. Dan heb je een... Dat klinkt heel verkeerd. Hij trilt ervan als hij in je broek zit. Ja! Waarvan trilt je telefoon? Wat is daarvan de verzamelnaam? Trilfunctie. Dat is Trillen. één woord. What the fuck? Notificatie! Ha, ha. Wat zeg je nou voor? Niet leuk. Zeer leuk. Ja. Ja, was wel goed. Ik ga een pupje tekenen. Een niet lijkend pupje. Oog is het ook niet. Woep. Iemand met een bolle bakkes. Woep. Woep. Een neus. Oh, Bus. Pus. Geen bus. Pus. Is die moe? Oud. Oh. Ja! Ik heb gewonnen! Oh, we hebben 50 ook weer, hè?